Goedenavond, bonootje, dames y caballeros, dames en heren. Mijn naam is Fanny Hoy, cultuurmanager voor de Caribische gemeenschap. In het dagelijks leven ben ik eigenaar van administratiekantoor Plussenwin, maar vanavond ben ik degene die het programma bij elkaar gaat praten. Welkom, fijn om een volle zaal te zien, fijn dat u er bent. Het verhaal 30 mei 1969, hoe wil dat zeggen? 30 de mei, just Nueve, 6 Nueve, een historische dag in Curaçao. Het doel van vanavond, dames en heren. Even heel kort neem ik u even terug wat er toen was gebeurd. Op 30 mei 1969 hebben de werknemers van Westcar, een dochteronderneming van Shell, het werk neergelegd. Hoe we zeggen in Papiamento, nang abuta trabajo abo, nang no ta acepta nada más. Ze accepteerden gewoon niks meer. Zij gingen staken en eisten een gelijke beloning als hun collega's bij de moederbedrijf Shell. Daar werkte, dit was een begin van een grote beweging op Curaçao dat leidde tot sociaal-maatschappelijke verandering. Als je niks doet, verandert ook niks. Veel mensen met een Caribische achtergrond leren hiervan op school, ik zelf ook een beetje, tijdens geschiedenislessen of van familieleden. Als je moeder of je vader of je broer of zus iets hebt meegemaakt, dan krijg je het verhaal mee. Ik heb zelf niet heel veel meegekregen, moet ik zeggen, van 30 mei 1969. Ik had wel een spreekbeurt gedaan tijdens in een brugklas, maar heel veel wist ik natuurlijk ook niet. Maar, dames en heren, wat echter minder bekend op school was, is dat er 2 dagen later, op 1 juni 1969, in Den Haag, hier in Den Haag, een demonstratie was georganiseerd in solidariteit. Dat was georganiseerd door mede-Antilliaanse studenten. Toen was er nog Antilliaan natuurlijk, Antillen. Die hebben dus dat georganiseerd. En weet je waar dat was? Bij het Antillenhuis op Scheveningen. Wie kan zich daar... Ik hoor... Zijn mensen die zich een beetje kan herinneren? Ja? Ja? Nou, dat is mooi. Dat is mooi, want ik wist eigenlijk ook helemaal niks van. En dat is mooi, want het verhaal is overgebracht hier naar Nederland. En de studenten die gingen dus ook uit solidariteit. Zitten mensen in de zaal die hebben meegedaan? Zijn de studenten van toen? U bent er een? Zo mevrouw, wat mooi dat u er bent. Fijn. Ik hoop u straks ook... Ik ben benieuwd wat de verhalen waren toen de tijd. Maar de lijnen waren allemaal bezet. Ik wil niet zeggen, want hoe was het contact? Want hoe kwam u daarachter dat het staat? Ja, via je ging naar elkaar toe en om dat te vertellen. Elkaar toe? Naar elkaar toe. En toen gingen wij... Elkaar toe bedoelt u? Oh, oké. En toen gingen we met een stel daar naartoe. Ja. Ja, want toen had je telefooncellen. Toen kon je bellen met Ja. Toch? Maar dus met Curaçao, dat was heel erg. Dat je geen contact kreeg met Curaçao. Nou weet je niet precies wat er gebeurde. Met je familie. Ja. Oké, dat was zeker een spannende tijd. Ja. Dank u wel, mevrouw. Nou, wellicht heeft dit ook bijgedragen, dames en heren, aan de veranderingen op Curaçao. De mensen gingen protesteren omdat ze minder betaald kregen dan Europese Nederlanders. In een document dat ik later laat zien, staat er dat Shell hun werknemers, die Nederlanders zijn, 60% meer betalen dan de lokale bevolking. En de lokale bevolking doet hetzelfde werk. Dus daar begint het eigenlijk mee. En dat groeit verder naar wat we net hebben gezien. Maar daarna wordt er dus ook in Den Haag geprotesteerd. En dit is Den Haag. Je ziet daar een vlag van Antillen van de 6. En ze vergelijken ook eigenlijk wat in Curaçao gebeurt met Indonesië. En waarom doen ze dat? Want er worden mariniers gestuurd. Politiekorps was niet groot genoeg om iedereen, om dat alles onder rust te kunnen brengen. Dus er werd ook mariniers gebruikt en daar waren 280 van beschikbaar. Maar er moesten nog een aantal daar naartoe gestuurd worden. Dat heeft toen de minister-president waarnemend gevraagd. Ik weet zijn achternaam niet, want de minister-president Kroon, wellicht familie van Kjeld, die zat dus niet op het eiland op dat moment. Nou ja. En dit is op 1 juni, maar op 31 mei wordt er al geprotesteerd. Dit zijn de beelden. Er wordt geprotesteerd door allemaal groepen, niet alleen maar Caribische groepen, maar allemaal groepen die niet mee eens zijn dat mariniers er naartoe gestuurd worden.
Maar er wordt dus ook bijvoorbeeld, je hoort ook van de Caribische groepen, hoor je lezen zoals Jonker moet weg. Jonker is leider van de Democratische Partij. Die ook het statuut heeft ondertekend nadat het werk door iemand anders gedaan werd. Weg met het koninkrijk. Dat doe je de volgende keer, toch? Nee, dat zeggen ze ook. Ja, klopt. Weg met Inderdaad. het koninkrijk. Inderdaad. Weg Gelijk. met het koninkrijk. Ja. Jammer dat het PowerPoint stond. Maar goed. In ieder geval, er wordt geprotesteerd. Hoe dat protest eigenlijk beëindigt is hetzelfde als nu tegenwoordig. Dus dat wordt met paarden en met klopjes en met monopolie op geweld door de politie. Ja, deze beelden zijn een beetje heftig. Maar er is ook dus een vereniging van jonge Antillianen die studeren in Amsterdam. En die komen ook bij elkaar en die hebben dus ook een gesprek hierover. Pensamento não correcto, para mim mente tá corrupto. De comida espera algo outro, se nos mundo tá injusto. Se tu costa em nosso ambiente tá assim na negativo, lógico que nos puedo também tá assim na agressivo. Nós tá mata, cada líder, cada jovem positivo. Cada jovem positivo, que mensagem nos tá manda pra muita yuchi. Muita nanta lanta, sintiendo nanta inútil. Mama, se não por mata Wills, se não por mata Bucci. Kita para pra Ami, kita para pra Juni. Me espera que mensagem den arte por seguir viva. E assim na tua parte grande dili, que não por muri. Nah. Mi não por muri, sem identidade nasce. Mi visa pra futuro a brilha, mi valor próprio a subir. Nah. Mi não por muri. Es que no te peta o a que tire pro me pieda y que me pieda de mi vida salve unitera. Man salve unitera. Man salve unitera. Hier in de Lions Den. Den Haag is gewoon daar. De Tweede Kamer is gewoon daar. Zeg maar, ja toch? Dus zeg maar, wij die hier zijn, hebben die kracht en de ruimte om daar te gaan protesteren en die politici hun leven heel moeilijk te maken totdat zij de leven van onze mensen beter maken. Dus dat kunnen wij doen en ik denk dat dat belangrijk is. Dat is dus je les die je haalt uit de lezen van zij. Ja. Ja. Ja, laten we die energie weer terugbrengen. Ja. Een shout-out naar onze voorouders die dat zo hebben gedaan. Ja, Matramente un cantiga basariva e pensamento aqui para ami que godanificar para nós escutar na Holanda aqui na que como nós messe, tá? Dat zit ding emancipatiestrijd. Ando ami te kere nós messe da hobby mas ding ataca. Nós hoor ik hobby ding defensa, hobby ding mosas blijf af van ons eiland, blijf af. Met de zin die konos aqui na pas ons aqui na nos foto hobby mas ding ataca, maar ik kan die Scheveningen te wisse die konos no bij aan de tra truckie pang Scheveningen. Mosa ando diama die negas binku dos tour messe gewoon bij. Assim na ting mas coisas como te sim, maar die konos nota nos ting mosa nós mesmo supermercado na China não custa mané competir com Albert Heijn com de bem nos pastete não. Digo nós não tem libanesa tur caminho. Digo nós não tá por exemplo bogando para hene papimento dentro Tweede Kamer agora aqui. Moça tur caminho. Passou nós reino tá de nós atra reino. Nota holandês atra reino. Nós holandês branco atra reino. Nós atra reino. Significa também de como nós andamos de cor não devemos manejar no seu país, nosso país back. Nós aqui estava de mi teatro-stuk também, no seu país, nosso país back. Corsau estava da parte de Reino Holandês, mas por mim Limburg, Brabant. Die kon no seu país, se no seu país reportar não tu vai por mim. Mas Geert Wilders. Nós andamos assim na mas se cambia a mentalidade, dus a maneira que nós mira nós mesmo rol na Holanda, então o que mais como que aqui na também tá de nós, então que nós não tá aceitar racista, ou nós não tá aceitar, você certo que ele bota bem mira que nós vai tomar uma posição mais fijo também. Mooi gezegd, Johnny. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel.